Jongens, je gaat het niet geloven. Tanky heeft een nieuw dingetje en dat is staan. Tanky kan staan. Hij trekt zichzelf gewoon op. Tanky! Wat deed Tanky staan? Kunnen we je nergens meer alleen laten, jongen? Ik kan staan, hè? Ga je vertellen dat je kan staan? Ja, hij ziet er ontegen de hoofd, joh. We gaan even kijken of hij het weer gaat doen. Oké, Tanky, ga je laten zien dat hij kan staan? Ja! Maar hij moet iets hebben, want als die. Hij moet iets willen pakken, zeg maar. Anders doet hij het niet. Kom maar pakken, kom maar pakken. Ja. Ja, ja, ja. Oh, wat is dan. Kom maar, kom maar. Kom maar staan, kom maar staan. Kom maar, kom maar. Kom, dan moet je staan. Hij wil, hij wil. Hij moet nog even de juiste grip vinden. Kom, het is voor jou wat hij moet pakken. Ja, bijna teken. Kom maar, pakken, kom maar pakken. Kom pakken. Kom staan, kom pakken. Je moet er staan, je moet laten zien hoe je gaat staan. Denk je geen zin in om te staan? Liever zitten. Nou, we proberen het later nog wel eens. Wij gaan naar de kinderboerderij. Geitboerderij. Is het waarom geit? Want zijn er alleen maar geiten? Alleen maar geitjes. Echt? Ja, babygeitjes. Wauw. Ik ging vroeger altijd naar de kaasboerderij. Ken je dat? Nee. Ken je dat niet? Nee. Kaasboerderij, hoor. Wat is dat dan? Ja, ja, met kaas. Met kaas. Daar werd kaas gemaakt. En ook echt? Allemaal geitjes. Van een boerderij, maar dan met kaas. Oh, ja, waar is dat? Gouda? Is het er meer? Echt? Ja, volgens mij, ik weet niet of dat het nog is. Kaasboerderij. Gaande, gek. Daar moeten we heen. Kon je niet lekker kaasje halen? Lekker. Zo, dat is echt iets van jou eigenlijk. Ja, ik hou van kaasje. Ja. Zo, oh, Shen heeft helemaal haar ding gevonden. Ja, dit is toch helemaal in dit. Lekker terrasje. Oh. Ja, helemaal gezellig. Zo, het ruikt naar geit. Ja. Maar ze hebben ook koeien, zie ik al. Dus dat klopt niet helemaal wat je zegt. Oh, shit. Nee, ik klopt maar niet. Kijk, eigenlijk zijn we hier voor niks, want Tanky kan niet eens, Tanky weet niet eens wat het is, een geit. Ja, moet je zo meteen eens opletten bij hem. En ja, Tanky kijkt ook naar deze stoeptegel, bij wijze van spreken. Wat zeg je nou, is 4 euro? Totaal, hè? Kapot duur. Ik vind echt niet dat je moet betalen voor geiten. Nee, ik denk dat je hier wat kan drinken. Ja, dan ga je zitten en toch wat. Nou, 4 euro, waarom gewoon je niet? Nou ja, ik vind dat dit gaat zo zijn. Tanky, wat is dat? Wat is dat? Een geitje. Wat is dat? Wat is dat allemaal? Hij pakt hem gelijk. Wat is dat? Wow, geitjes, hè? Niet trekken, Tanky, lief. Doen. Oh, oh, kijk, yummy! Yummy! Zie je dat, Tanky? Oh, wat vind je? Oh, oh. Oh, wat vind ik zo. Dus Shani neemt lekker ijsje mee voor mij. Omdat ze het zielig vond. Omdat ik. Waarom vond je het zielig eigenlijk? Nou ja, want dan zit ik hier een ijs te eten en jij niet. Ja, maar nu breng je zeg maar, je brengt eentje voor mij. Zo van, hier heb je een ijsje, terwijl je weet dat ik het nee, niet mag. En nu moet ik zeggen, nee, ik heb wil je niet. Een ijsje. Als jij alleen met één ijsje zou komen, dan had jij alleen een ijsje. Nee, want nu dacht ik, dan doe ik gewoon alsof die andere partij kiest. Nee, want je zei, ik heb één, jouw lievelingssmaak, banaan. Ik heb allebei, want deze watermeloen zou ik ook nooit kiezen. En ik dacht, jij houdt van fris. Dus je hebt eigenlijk twee ijsjes voor mij. Ja. Maar kijk wat ik ook mee heb. Water en fruit voor jou. En een beetje geitenmelk. Dat is toch niet te geloven met jou. Oh, ga tanden poetsen. Let op, waar gaat die tandpasta lekker vinden? Ja, dat dacht ik ook aan. Dat hij dat zo op. Oh, jouw tandenpoetsen. Dat ga ik even doen. Dat is mooi. Ah, Ja. Ja. Wat is dat nou?
Nou, dat wilt hij even niet. Ja, Tijk, je tandje. Moet je tanden poetsen, hè? Ja, oh, nu ben je moe soort van. Ja! Ja! Kan je die zelf ook doen? Kijk zo. Ja! Goed zo! Grote jongen! Mie, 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 mie. Dank je tanden poetsen! Maar hij moet iets zien waardoor hij wil staan. Ik ga die deur weer zetten, die kind. Kijk, dit wou hij had. Dit wou hij vorige keer pakken. Pak hem maar. Hey! Misschien moet ik hem niet afleiden ook. Ja. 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 Kom maar. Kom maar. Ja, kom maar pakken. Oh, je was net zo ver. Je was net zo ver. Oké, goed zo. Ik ben bijna, je hebt hem bijna, jongen. Neem het over. We zijn even naar het kruidvat gelopen, want Quincy moeder komt zo. En we hadden eigenlijk nog even niks te doen, dus we gingen even wandelen. En ik dacht, we gaan even hier een cadeautje kopen voor Tijger. Biefie. Biefie. Jij lijkt wel op een biefie. Nee, ik heb daar veel te dik hoop voor. Ja, allemaal lekker dingen, man. Alles praat tegen hem. Ja. Deze dingen doen. We willen dus een praatdingetje, want dat vindt hij helemaal geweldig. Maar we laten alles aan hem zien. Oh, politie, klemmen doen. Wow, maakt die Oh nee, de klemmen maakt geen geluid, jammer. Dit maakt wel geluid. Wat doe dan? We moeten elkaar zetten. Gaan we Hugo over? Het is leuk, hè? Ik weet het niet. Ik zijn al meer ermee bezig dan Tijkie zelf. Die zit hier gewoon rustig achter zijn stuurtje. Jippie! Jippie! Ja! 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 Ja, maar dat is met de hulp van jou. Ja, maar dat is zielig. Dit is nep. Dit is nep. Ja! Maar hij deed kijk, het wel echt, hè? Nee, dit is nep. Ja! Goed zo, nee, hij deed het wel. Maar ik ben bang dat hij naar achter valt. Nee, nee. Ja! Oké, doe eens nu opnieuw. Ja, baby! Lekker toesie! Ja, hè? Dat vind je leuk? Oh, ga even drinken. Dat is lekker, hè? Ja, gezellig. Nou, zoals jullie weten heb ik Tijkie geprobeerd te laten staan. Je hebt een keertje gestaan, hele box, ja. Maar toen stond hij nog omhoog. Ja. Maar nu wou hij niet meer staan, nu hij omlaag staat. Dat is veel te moeilijk nog. Dan moet hij nog even oefenen. Maar je hebt het in je om te staan. Je hebt het in je. Ja, een paar keer vallen en opstaan. Maar dan komt hij er wel. Dus hopelijk in de volgende vlog kun je staan. Ja. Ik wou eigenlijk wachten tot hij kon staan. Echt, tot ik de vlog ging droppen. Maar... je weet dat dit pas over een maand, dan kan ik een maand lang geen vlog stoppen. Dus we gaan het zien de volgende keer. Zo, Tijkie is weer lekker aan eten, zoals altijd. Het is nog wel pittig. Oh, wat eet hij dan? Nou, gewoon pittige worstjes. Oh, je geeft hem jouw worst? Nou, hij vond het lekkerder dan zijn eigen eten. Hij heeft zijn eigen eten, maar je geeft hem de worst. Dat is niet geloof, jongens, niet geloof. Maar Tijkie staan, hè? Maar nog niet echt. Nog niet echt. Wat vind jij ervan?
Zakken. Weet je wat we nog zo meteen kunnen proberen? Wat? Die anti-slip sokjes aan. Dan ja, heeft hij maar een beetje niet nu, hij is hartstikke moe. Oh, dus nu dat hij moe is, is het in één keer wel zielig. Ja. Dat is maar net wat er mij komt tegen. Ik heb geleerd bij vorige keer. Ik viel die. Maar wanneer denk je dat die kan staan? Oké, weddenschapje. Wat dan? Nou, wat dan? Nou ja, gewoon. Weddenschap. Degene die heeft verloren krijgt een ballenbakbal tegen zijn hoofd. Nee, ik weet het niet. In ieder geval, ik denk dat Tiger over 2 maanden. Nee, over een maandje kan staan. 2 maanden? Nee, volgende week. Nee? Volgende week kan hij staan. Hij moet alleen zijn grip vinden. Oké, okay, nou, ik zeg dan over 3 weken. Oké, okay, ik over een week. Dus in de volgende vlog... Gaan we het zien. Gaan we het zien. Maar hij doet in ieder geval zijn best. Met hulp kan hij het wel. Kijk! Krijg je niet je zin, jongen? Ja, hij denkt, ik word echt genaaid. Ik krijg nog geen bos meer. Oh, je gaf hem een andere? Ja. Yeah. Kijk, dit is weer, nu is hij weer blij. Oh, nu ben je weer blij, jongen. Geen me vermist nog een keer die andere. Kijk, je lekker happy. Ja, hij neemt het wel. Maar ja, maar kijk, als ik dat nog een keer doe... Gaat het worstje in zijn hand en mond. Zo! Kijk, duwt hij hem gewoon weg. Kijk, zie je, met die handjes duwt hij hem weg. En kijk, als ik dan een stukje worst geef... Let op, hè. Hop. Dan hoor je niet. Niet te geloven. Kijk, nou, jongens, ik ga de vlog afsluiten. Dankjewel weer voor het kijken. Oh, we hebben gezellige dingen gedaan, hè? Ja, we hebben echt gezellige dingen gedaan. De kinderboerderij. Geitenboerderij, daar is de kaas ook. Ja, ze hebben geen kaas. Je hebt geen kaas gegeten. Nou, ik heb ook niet gegraapt in je vlog, geloof ik. Ja, dat zou wel kunnen, maar ja, ik heb de weddenschap toch al verloren. Dat is waar. Dus in de volgende vlog, moet ik eigenlijk je auto was. Ergens volgend jaar. Nou, mensen, dankjewel voor het kijken. Dank jullie wel voor het kijken. Like, abonneer en ja. Tot subscribe. Oké, sorry, ik verpest het altijd. Oké, doei. Is je mooie Boom.